Goedenavond, welkom bij Jaar van de Vlinder. Een serie debatten over Zuid-Limburg. Plan bedacht door de Limburgse Omroep, door de Limburgse kranten en door de ontwikkelingsmaatschappij Parkstad Limburg. Dit keer gaat ons debat over de culturele hoofdstad. Die day, 6 september 2013. Dan gaan we horen of de culturele hoofdstad terechtkomt in 2018 in Leeuwarden, in Eindhoven of misschien toch in Maastricht. Zijn we daar klaar voor? Zitten we erop te wachten? Is het bedrijfsleven er klaar voor? En is de culturele sector er klaar voor? Daarover praten we met een zaal vol cultuurliefhebbers en met aan tafel een beleidsmaker en een ondernemer. Marcella Pinkers, hoe ver zitten de afdeling economie in het provinciehuis, de kamers daarvan, verwijderd van de afdeling cultuur? We zitten op dezelfde etage, één gang van elkaar verwijderd. En dezelfde kantine ook in de pauze? Dezelfde kantine in de pauze, ja. En figuurlijk, hoe groot is die afstand? Die wordt steeds kleiner, gelukkig. Ja, Ik heb het geluk om samen te mogen werken met een team van mensen van de afdeling economie en van de afdeling cultuur. En dat was 4 jaar geleden een moeizame start, maar dat gaat steeds beter. En, want zijn dat wel 2 verschillende culturen? Zien ze er anders uit? Eten ze andere dingen in de pauze? We zien er niet heel anders uit. Bij economie lopen ze iets vaker in een pak met een stropdas. Bij cultuur is het toch iets meer casual. Maar we denken wel vanuit verschillende richtingen. Ja. Okay. Ja. Guy denkt vanuit de richting van de ondernemer. Zit die ondernemer te wachten op die culturele hoofdstad? Of zou die eigenlijk beter voor de provincie in Eindhoven kunnen eindigen in 2018? Nee, ik denk dat het absoluut een goede win is voor Maastricht om daar toch een onderdeel van uit te maken. Want? Ja, goed. Maastricht kan zijn boost wel weer gebruiken als stad en ook als regio. En we hebben toch heel wat te bieden, dus ik vind wel dat het goed moet komen. Oké, dat hangt natuurlijk allemaal af van Guido Wevers, de artistiek directeur van de culturele hoofdstad. Nou, nog even de tijd tot het 6 september is. Wat zijn we in die tussentijd allemaal aan het doen? We zijn nu aan het proberen om de final application klaar te maken. Wij moeten de jury overtuigen dat inderdaad Maastricht en de regio, want het gaat niet alleen om Maastricht, maar over echt dit gebied, dat wij die titel binnenhalen. Overigens kunnen wij niet anders. Willen we de mogelijkheden, willen we hier in dit gebied een toekomst hebben? Willen we hier vooruitkomen, zullen we de mogelijkheden in dit gebied moeten gebruiken? En wij zetten daarom alles op alles om die titel binnen te halen. Ja, en wat moet daar nog voor gebeuren? Ik bedoel, wat zijn jullie nu aan het doen? Aan dat boekend werken, nog aan het plan, aan het bijscherpen? Ja, de jury zegt ons aanbod. We hebben een voorstel neergelegd waarin we neerleggen hoe kan je die culturen in dit gebied nu met elkaar verbinden. De jury zegt, stel dat je dat lukt, werk dat nu zo scherp mogelijk uit, want stel dat je dat lukt, dan hebben wij niet alleen een zeer ambitieus plan, maar hebben we ook een plan waarmee wij met grote zekerheid die titel gaan binnenhalen. Okay, komen we daar nog even bij terug. Laten we het zo concreet mogelijk maken. Marcella, wat is er in 2018 in Maastricht, in Heerlen, wat er nu nog niet is? Ik zie culturele hoofdstad vooral als een kans om ook meer samenhang en meer zichtbaarheid voor de culturele sector en voor de creatieve sector te krijgen. Waar je nu bijvoorbeeld ziet dat heel vaak instellingen of opleidingen vaak solo opereren, is culturele hoofdstad gewoon een kans om dingen samen te doen. En ook om dat zichtbaar te maken op regionaal niveau. Dus je krijgt mensen aan een tafel die normaal moeilijk aan een tafel te krijgen is, omdat er dadelijk een pot geld is waarmee ze dingen kunnen doen? Bijvoorbeeld, misschien is dat inderdaad de eerste motivatie, maar ik hoop dat het niet ophoudt als culturele hoofdstad voorbij is. Dat we dan merken wat de meerwaarde is om samen dingen te ondernemen, samen dingen te doen. En dat je samen veel meer kan bereiken. Dus de wens van 2018 zou zijn dat je de dingen die er zijn, dat je die beter laat zien. Niet dat er nieuwe dingen ontstaan. Er zullen ook nieuwe dingen ontstaan, maar ik denk dat de grote winst is dat mensen elkaar gaan vinden. En zichzelf zichtbaar kunnen maken richting Brussel, richting Den Haag. Oké. Ja. Guy, jullie bedrijf maakt lijm voor de auto-industrie, voor vliegtuigindustrie. Het zorgt ervoor dat dingetjes aan elkaar blijven zitten als je met 120 over de autobaan scheurt. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja, wat hebben jullie in godsnaam aan een culturele hoofdstad in Maastricht? Nou ja, wij als bedrijf zelf relatief weinig, qua business zelf. Het sluit natuurlijk niet heel snel aan met mijn culturele hoofdstad. Maar als je aan de andere kant gaat bekijken wat het voor ons kan brengen door bekendheid van de regio, de bekendheid van de stad, de mensen, wij zijn een internationaal georiënteerde onderneming die ook vestigingen in het buitenland heeft, die dus ook regelmatig mensen hier naartoe haalt, is het natuurlijk heel wat om te bieden, omdat je in je regio ook iets te doen hebt en niet altijd hetzelfde moet gaan doen met hun. Dus het zijn een beetje de uitjes voor jullie tijdelijke werknemers? Absoluut, maar ook iets meer laten zien, de bepaalde trots van je omgeving te laten zien en ook dat uit te kunnen dragen en dus ook iets te doen hebben. Is dat geld waard? Absoluut, ja. Jullie geld bedoel ik? Dat kan, ja.
Ja, dus je zou bereid zijn om een bijdrage te doen in het grote zakje. Als er concrete dingen voor liggen, natuurlijk wel, ja. En wat zouden die concrete dingen dan moeten zijn? Zou dat een rekensommetje moeten zijn van als je dit investeert, krijg je dat ervoor terug en dat en zoveel? Nou, niet, maar ik denk met name als je nu met heel veel ondernemers of met mensen op straat praat en in Maastricht culturele hoofdstad aanspreekt, dan wordt er heel vaak vragen naar je gekeken van wat is de bedoeling. En ik denk op het moment dat dat concreter wordt en daar dus gewoon duidelijkere voorbeelden komen, dan is het voor een ondernemer ook gewoon, en vooral omdat het nu ook nog zo ver van ons af ligt in een bepaald opzicht, is het wel voor een ondernemer concreter en kan hij ook zeggen van, goh, aan dat onderdeel doe ik mee. Of dat heeft meer aansluiting bij mij wat ik doe. Ja, meer dus een evenement sponsoren of een voorstelling of zoiets concreet. Juist, ja. En dan is dat bedoeld om je naam aan zo'n evenement te verbinden. Denk je dan ook dat dat je bedrijf geld oplevert? Want er wordt altijd gesproken over de multiplier. Elke euro die we erin stoppen, die levert zichzelf, of die betaalt zichzelf 5 of 6 keer terug. Ja, ik denk ook dat je maatschappelijk verantwoord ondernemen moet doen. En dan moet je ook iets voor je regio terug doen. Wij als onderneming hebben ook doelbewust ervoor gekozen om zeg maar, in de regio Maastricht te blijven zitten. Plat gezegd natuurlijk, we zijn ook 2 Schengen als oprichter. Maar jullie zitten ook in Weert, hè? Ja, we zitten wel in Weert, dus we spelen een klein beetje vals, maar goed. Je draagt wel de regio warm hart toe. En ik denk dat je hoeft niet per se er iets aan te verdienen op zo'n moment. Want dat is misschien wel de vraag die aan die andere kant van de gang in dat provinciehuis altijd leeft. Wat levert het onder de streep op? Terwijl bij jullie gaat het gewoon om de kunst. Ja, dat klopt. Wij hebben in het begin ook echt moeten leren economisch denken of van een economische kant te benaderen. En andersom bij economie hebben ze moeten leren om niet altijd te vragen van en wat levert het nou op, behalve een mooi kunstwerk of een bepaalde maatschappelijke waarde. Dus het heeft een intrinsieke waarde, zeggen jullie dan. Ja. Nou, een orthopedisch schoenbedrijf, dat is ook niet de eerste bedrijfstak die je met cultuur associeert. Toch zoekt Marie-Claire de Vouwes van precies zo'n bedrijf banden met bijvoorbeeld theaters. En Kim Noach praat met haar. Directielid van de Vouwes uit Heerlen met een enorme passie voor cultuur. Maar wat betekent cultuur nou eigenlijk voor een bedrijf als de Vouwes? Wij hebben ons bedrijf altijd in relatie gebracht met cultuur. We hebben ons vooral gericht op de moderne kunst. We hebben ernaar gestreefd om altijd een innovatieve omgeving voor onze medewerkers te creëren. We maken een ambachtelijk product en we denken dat het eraan bijdraagt om een mooier product te maken als je wordt geïnspireerd door de dag heen door mooie objecten en voorwerpen om je heen. En nu zit u ook bij de Stichting Bijzondere Culturele Activiteiten. U zorgt ervoor eigenlijk dat bedrijven uit Heerlen meer het theater induiken. Maar wat is daar zo belangrijk van ook? Dat het bedrijfsleven meer met cultuur te maken krijgt? Wij proberen door de Stichting Bijzondere Culturele Activiteiten ervoor te zorgen dat bedrijven inderdaad in aanraking komen met bijzondere activiteiten. Waardoor ondernemers geprikkeld worden. En zeker in het verband van deze club kunnen mensen ook met elkaar sparren en gaan ze samen op zoek naar innovaties. Maar zoals je kunt zeggen, eigenlijk cultuur opent luikjes in je hoofd die je op een andere manier naar zakelijk kijken. Is dat een beetje de achterliggende gedachte ook? Ja, samen met z'n allen op zoek naar nieuwe innovaties, nieuwe ideeën, nieuwe blik krijgen op je eigen bedrijf door misschien het bezoeken van een theater of een mooi museum. We proberen dat op die manier te bewerkstelligen. En nu bijvoorbeeld ook die hele discussie over de komst van culturele hoofdstad naar Maastricht. Heel concreet, hoe ziet u dat voor zich? Wat levert het u onder de streep op? Hoe zie ik dat voor me? Nou, ik denk dat vooral het vestigingsklimaat in Limburg daar heel erg bij gebaat is. Ik denk dat ook vooral in Amsterdam, de plek waar het dan gebeurt en iedereen wil wonen. Nou, ik denk het zou natuurlijk fantastisch zijn als we zo'n klimaat zouden kunnen krijgen hier in de EU-regio. Want die is er nog niet of onvoldoende? Dus ik denk onvoldoende op dit moment. En ik hoop dat we dat met z'n allen voor elkaar gaan krijgen door culturele hoofdstad 2018 te worden. Maar is het nou ook een thema in het bedrijfsleven, de hele komst van culturele hoofdstad Maastricht? Is dat echt iets waar jullie dan tijdens zo'n netwerkbijeenkomst over hebben bij de borrel? Ja, omdat er toch wel wordt gezocht naar ook bijzondere culturele activiteiten, proberen we daar ook zeker met de SBCA-club in te spelen. En ja, de SBCA-club is ook op zoek naar activiteiten, niet alleen maar in Nederland, maar ook in België of in Duitsland. Die EU-regio die heel nadrukkelijk betrokken is bij de Maastricht Culturele Hoofdstad? Maar wordt er inderdaad ook dan gepraat meer in de termen van rendement? Wat levert het ons op als bedrijfsleven? Of wordt het toch meer van cultuur, inderdaad opent luikjes in je hoofd, waardoor je weer anders tegen zaken gaat aankijken? Op welke manier wordt er dan tegen die discussie aangekeken? Nou, uiteindelijk zijn we allemaal ondernemers. Dus willen we toch allemaal weten wat het aan het einde ons allemaal gaat brengen.
Maar ik denk wel dat alle mensen dat wel graag via een pad doen om zichzelf ook te ontwikkelen en ook vooral het bedrijf. Want je zult toch cultuur nodig hebben om vooruit te komen met z'n allen. En nou is het ook zo, ik heb begrepen dat er aan ondernemers ook een aanzienlijk bedrag gevraagd wordt om bij te dragen aan die hele komst van de culturele hoofdstad. Hoe staat u daar als bedrijf De Vouwes in? Zijn jullie inderdaad bereid om de portemonnee te trekken? Nou, wij zouden er best bereid toe zijn. We zouden natuurlijk zelf wel ook een actieve rol in willen spelen in het geheel. Ik denk van, wij zouden best wel graag dan op onze eigen vestiging iets organiseren of met onze eigen relaties dan het wel heel dicht bij huis houden. Of met deelnemen aan een activiteit die er wordt georganiseerd waar we met z'n allen naartoe kunnen. En dat soort activiteiten zit aan te denken. Ja. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Nou, de eerste duit in het zakje is dus al gedaan door De Vouwes. Maar er moet nog wat meer bij, want van dat totale bedrag, die begroting van 80 miljoen... Nou ja, de provincie betaalt wat, Maastricht betaalt wat, de andere partners betalen wat. Maar dan blijft er onder de streep toch, Marcella, wat? Nog 20, 10 miljoen over? 20 miljoen, ja. 20 miljoen moet opgebracht worden door het bedrijfsleven. Ja. Gaat dat lukken? Ongeveer. Ik hoop het. Het is natuurlijk een moeilijke economische tijd. Maar Zeker. ik denk, als het bedrijfsleven inziet wat voor voordelen het voor hun kan hebben, dan denk ik dat ze zeker willen bijdragen. Je hoorde wel net, mevrouw zei het al een beetje, we willen dan wel een voorstelling bij ons op de zaak en we willen een beetje macht over waar het over gaat. Maar dat kan ik me wel voorstellen. Je betaalt natuurlijk voor iets en dan wil je er ook iets voor terugkrijgen. Maar dan hoor ik die theatermaker al zeggen, ja, ik ben de kunstenaar, dat bepaal ik. Dat bepalen jullie niet. Ja, er is wel een middenweg in te vinden, denk ik. Ja? Ik denk dat je toch als kunstenaar ook altijd werk voor je publiek maakt. Als theatermaker bied je toch een product aan dat je moet vermarkten en dat door het publiek gezien moet worden. Dus daar zal wel een oplossing in gevonden worden. Guy, 20 miljoen door het bedrijfsleven in Zuid-Limburg. Gaat dat lukken? Moet haalbaar zijn. Ja, ik denk alleen al als je er ook een andere manier naar kijkt. Zeg maar, 20 kleine is ook één groot bedrag. En ik denk als je het gewoon breed kijkt naar de Euregio, men is men breder aan het kijken. En ik denk dat je ook zo naar de ondernemer breder moet gaan kijken. Ja. En dus ook een breed draagvlak moet creëren. Maar 20 kleine zou in dit geval 20 bedrijven zijn die een miljoen bijleggen. Ja, nou goed, 20. Je kunt er ook over 200 praten. Er zitten genoeg bedrijven in Zuid-Limburg die dat toch iets wel één bijdrage kunnen doen. Nou heb je een hele drukke baan, maar de meeste tijd van ondernemers gaat natuurlijk op aan netwerken en borrelen. Hoor je op die netwerkborrels al dat het leeft, dat het speelt? Nee, nog niet. Jij niet? Nee. Dus je komt op andere borrels dan mevrouw De Vouwes? Dat Waarschijnlijk wel. Waarschijnlijk wel, ja. Ja. En dan snij je het wel eens aan? Of ben je er zelf ook niet mee bezig? Of? Jawel, het wordt wel aangesneden. Ook goed mensen die je kent die op een gegeven moment zien dat je een debat hebt gedaan of iets dergelijks. Goed, dan komt het ook vanzelf ter sprake. Ik denk dat het langzaam meer en meer moet gaan leven. Men groeit er nu langzaam naartoe en zo kan er ook meer ter sprake komen. Schrik je daarvan, Marcella? Of... Nee, 2018 is nog 5 jaar. Dat is natuurlijk ook redelijk ver weg. Ik denk voor de meeste ondernemers is het 5 jaar dus een hele periode waarin ze weer misschien in een hele andere business zitten of er niet meer zijn of verdubbeld zijn. Dus ik kan me voorstellen dat ze daar nu nog niet heel concreet mee bezig zijn. Guido Wevers, even over die multiplier. Hè. Er wordt gezegd, elke euro die geïnvesteerd wordt, die betaalt zich 6 keer terug. Ja. Nou kennen we die beloftes een beetje van de Floriade. Daar is uiteindelijk een tekort ontstaan. Maar nog pijnlijker dan het tekort zijn misschien die beloftes vooraf, die achteraf. Dat zijn leugens gebleken. Dat is allemaal niet waar geworden. Waarom moet je die beloftes van tevoren doen? Want het is toch allemaal moeilijk te voorspellen. Kijk, we moeten geen appels met peren vergelijken, om het maar even zo te zeggen. We hebben een zeer terughoudende berekening laten maken. En daar komen we inderdaad uit op 1,1 euro erin, 6 euro Zij de Floriade ook, hè? Heel conservatief, 2 miljoen bezoekers? We kunnen gewoon een berekening voorleggen, gebaseerd op een aantal vergelijkbare steden en vergelijkbare ontwikkelingen. Dus wat dat betreft zitten wij, denk ik, redelijk goed wat dat betreft. En je hoort het ook aan de 2 mensen uit het bedrijfsleven net, die ook een aantal aspecten eruit halen. Zeggen, in dit gebied, het wordt eindelijk tijd dat we de kwaliteit uit dit gebied gaan gebruiken, gaan benutten. Nou, cultuur is daar een instrument voor. Van de andere kant is een tweede laag wat je hun hoort zeggen, het innovatieve denken installeren in dit gebied. En dat is iets wat culturele hoofdstad natuurlijk fundamenteel hoort te doen. En als je dat goed doorpakt, dan zie je dat je basis is waarop je zo'n verhaal kunt Zou dat niet bouwen. genoeg argumentatie zijn om je aan die culturele hoofdstad te verbinden? Hè? Waarom moet die factor van elke euro betaalt zich 6 keer terug, waarom moet dat erbij? Omdat wij in dit gebied absoluut nood hebben aan een toekomst waarin we ook jobs hebben.
En dat we daar die jobs in dit hele regionale gebied willen ontwikkelen. En dat we in dit gebied een ontwikkeling rond de creatieve industrie moeten gaan plaatsen. En je ziet hier elementen ontstaan. Je ziet hier kleine ondernemers. Hier zitten nog een aantal mensen die dat feitelijk doen. Als ik Branko van Fashion Clash zie je heel nadrukkelijk hoe daar een nieuwe industrie aan het ontstaan is. Als je denkt over de ontwikkeling van filmindustrie in dit gebied. Het zijn allemaal elementen die we nodig hebben. Alleen tot nu toe ontbreekt er nog een hart in dit gebied. En wij gebruiken die cultuur om een hart in dit gebied te zetten. En daar gebruiken jullie de generatie 1992 voor. Ja. Gekoppeld aan het verdrag van Maastricht, geboren in datzelfde jaar. De mensen die een beetje dat culturele hoofdstadgevoel moeten gaan dragen. Eén van die mensen staat nu bij Kim Noach. Ja, Nina Willems, jonge theatermaker uit Maastricht. Niet generatie 92. Generatie 86. Kijk, maar toch even goed jong en ook een van de mensen die het moet gaan dragen. Leeft het überhaupt, culturele hoofdstad 2018 bij jou? Heb je daar een idee van? Ja, bij mij persoonlijk bedoel je? Nou ja, ik heb er wel een beeld van. Ik heb er ook verwachtingen van. Maar ik vind het nog lastig om het te koppelen aan mijn vak als mijn positie als jonge maker. Om het maar wat zo het jou te bieden heeft bijvoorbeeld. Ja, wat het mij te bieden heeft persoonlijk. Ik vind het wel een hele interessante gedachte en ook een hele noodzakelijke gedachte dat... Waarom? Waarom? Waarom vind je het noodzakelijk, dat het die via 2018? Ik vind het noodzakelijk omdat, en dat vond ik eigenlijk heel mooi wat Guido net zei, een hart te steken in die regio, om het maar zo te zeggen. Ik vind, het zijn allemaal interessante gebieden, dus Maastricht en ook Luik en Aken en Hasselt. Maar er mist een verbintenis, soms letterlijk. Als ik vanuit Maastricht naar de Kweesten wil en Hasselt, dan moet ik een uur in de bus zitten en dan moet ik s'avonds maar hopen dat iemand me terug meeneemt. Maar ook qua cultuur. Het lijkt soms alsof het echt 3 verschillende gebieden zijn, terwijl ze zo dicht bij elkaar liggen. En daar toch ook kansen liggen voor makers, ook voor jonge makers, om die gebieden, maar ook onze talenten met elkaar te verbinden. Op welke manier zie je dat bijvoorbeeld voor jezelf? Welke verbinding zou jij graag willen maken als jonge theatermaker? Ik zeg altijd tegen mensen die wegtrekken uit dit gebied, en dat zijn helaas veel jonge mensen die met mij zijn afgestudeerd van de Toneelacademie, die zijn onmiddellijk naar de Randstad gegaan en die vragen dan aan mij, waarom blijf jij hier? Ja. En dan zeg ik, Limburg is vlakbij Europa. Dus, maar het is lastig om dat in de praktijk ook echt uit te dragen. Dus maar je kunt ze niet overtuigen. Je kunt ze niet overtuigen om hier te blijven. Nee, omdat op dit moment de kansen voor jonge makers nog niet zodanig zijn dat mensen zich niet alleen aan het werk willen blijven in deze regio, maar zich ook vaak, merk ik, niet persoonlijk verbonden voelen met deze regio. Ik kom hier vandaan, dus voor mij is het, ik heb roots hier, ik ben opgegroeid in Heerlen, dus voor mij ligt dat al anders. Maar je zou toch kunnen zeggen dat als je hier 4 jaar studeert, dat het dan ook mogelijk is om je in je werk, maar ook als persoon te verbinden aan de plek waar je je vak leert. En om daar ook vervolgens aan bij te dragen. Tenminste, dat zou ook heel fijn zijn als het talent dat wij hier opleiden, dat ook vervolgens gaat bijdragen aan de regio, aan de cultuur, aan de verbinding die je via 2018 wil leggen. Ja. Maar het is natuurlijk heel lastig om dat voor jezelf te schetsen, inderdaad. Maar op welke manier kun jij daar dan als theatermaker een steen aan bijdragen? Inderdaad, door die mensen hier te verbinden, die jonge mensen die jij kent, die nu wegvluchten naar de Randstad? Ook. Dat zijn dus vooral Maastrichtenaren die ik ken. Ik zou het persoonlijk heel interessant vinden om ook de jonge mensen die bijvoorbeeld in Aken op cultureel gebied actief zijn, om die te leren kennen. In België ken ik ze al iets beter, ook omdat een heleboel Belgen ook in Maastricht naar school gaan, dus die ken ik wel. En ik denk dat er wel een kans ligt voor jonge mensen die over het algemeen ook niet heel erg veel nog basis hebben, die het ook vaak interessant vinden om nieuwe dingen te ontdekken, tenminste vind ik. Om met elkaar in contact te komen en ook echt actief te gaan maken, gericht op de thema's die in de regio leven. Hè? Als je het hebt over het bedrijfsleven dat investeert en vervolgens daar iets voor terug wilt hebben, zeg maar dat vraagstuk van is het interessant om over dat soort thema's theater te maken.
Dan zeg ik ja, omdat je als maker altijd moet streven om verbindingen te leggen. Niet alleen met elkaar, maar ook thematisch altijd te kijken, oké, wat leeft er in dit gebied? En op welke manier kan ik mij daar op een creatieve manier toe verhouden? En hoe kan ik zorgen dat die luikjes opengaan? Dat is een hele mooie vraag ook voor de organisatie, denk ik, van via 2018. Om dat concreet te maken voor jullie. Dank je wel. Ja, alsjeblieft. Het moet allemaal zo snel mogelijk concreet worden. Dat vindt dus blijkbaar niet alleen de man op de straat, maar ook de jonge theatermaakster. Guido, is dat lastig? Want jullie zijn natuurlijk allemaal nog bezig met voorbereidingen, met plannen bedenken, met grote lijnen. En iedereen wil eigenlijk dat het meteen concreet wordt. Zo is dat. Maar overmorgen, en overmorgen dat is 6 september, dan wordt het concreet. En dan gaan we dus inderdaad, om antwoord te geven op de vraag hier, een keten aan culturele producties installeren. In wezen zeggen we, die ontdekkingsreis, wat mijn collega net uitgelegd heeft, hier in dit gebied. Dat is natuurlijk de ontdekkingsreis en de opdracht die voor ons ligt. Wij leven vandaag allemaal in een wereld die veel verder gaat dan onze eigen woon- en werkplek. En we zullen ons met die geglobaliseerde wereld, heet dat dan, daar zullen we ons moeten verhouden. Maar nu concreet, en daar zijn we mee aan de gang. Oh, dat is heel spannend. We hebben als research-project een popproject ontwikkeld. Waarin we popmuzici, ik pak dat even, want dat hebben we al uitgevoerd, popmuzici van Hasselt geconfronteerd werden met popmuzici hier in Heerlen, in Luik. Die hadden 2 meiden die maakten ballads en die werden geconfronteerd met de heavy metal uit Luik. En in één keer ontdekten die een ander soort van instrumentarium. En dan hoorden ze, God, onze klanken die we hebben, die kunnen we ontwikkelen door juist die klanken uit die andere culturen met elkaar verbinden. Zo begint het in één keer te En dit soort concrete zaken horen we na 6 september dat is die keten aan culturele productie die we gaan uitzetten. Oké, Marcella, het woord Heerlen is nu gevallen, Luik. Hasselt heb ik ook al gehoord. Sittard-Geleen is nog niet voorbij gekomen nu. Is dat niet ook een gevaar wat op de loer ligt, dat alles zich op Maastricht focust? Nee, Maastricht is volgens mij heel duidelijk kandidaat samen met de Euregio. Alle steden in de Euregio die meedoen, die hebben ook een convenant ondertekend. Die zijn dus ook echt officieel partner. Worden ook om een financiële bijdrage gevraagd. Dus zij dragen echt wel een steentje bij. Nou, hoor je uit het veld van cultuurmakers uit Heerlen of Sittard niet dat ze daar bang voor zijn? Ja, die geluiden hoor je natuurlijk wel. En ik denk dat dat voor de organisatie van Culturele Hoofdstad natuurlijk iets is om te ondervangen. En om hun te verzekeren dat ze hun plekje absoluut krijgen in 2018. Want Guy, Sittard, weet jij wel het ligt? Ik moet even goed nadenken, maar nee, absoluut. Maar merk je dat misschien op die borrels? Dat er wordt gezegd, ja, dat is een Maastrichts feestje, daar gaan we niet aan meebetalen. Nee, het heeft met name, ik denk dat het heel goed is dat men de Euregio zelf aangaat. Hè. Kijk, voor ons als bedrijf is het heel belangrijk dat je wilt goede mensen aantrekken. Het is in feite onze winsituatie op zo'n moment. Je wilt medewerkers aantrekken. Heel veel, zoals ik net ook al gezegd wordt, heeft de trend gewoon om naar de Randstad toe te trekken. Nou, als je mij persoonlijk vraagt, vind ik dat niet slim, omdat de Euregio is veel centraler. Je hebt hier heel veel grote steden. Je hebt Aken, Luik, Brussel, Hasselt, Frankfurt, alles binnen. En een bruisend Heerlen en een bruisend Sittard is ook goed voor jou? Ja, natuurlijk. De mensen die zich willen vestigen, die gaan niet alleen in Maastricht zitten, maar iemand spreekt misschien Heerlen of Sittard meer aan. En je moet mensen iets te bieden hebben. Dat kun je op zo'n moment wel. En mensen die verstand hebben van cultuur, die schijnen te zeggen dat het in Heerlen te doen is, niet in Maastricht. Wat Heerlen in ieder geval heeft en Maastricht niet, is een stadsdichter. Een nieuwe, een stadsdichteres zelfs. Ze is ook nog geboren in 1992, dus we konden echt niet om haar heen. Zij biedt ons een moment van contemplatie. Amber Helena Rijzig. We hebben in elk land een kind gezocht. We zijn klein en wezen, alles in een teken van nabije dood. We werken aard en land om niet te zien wat ons verdooft. We hebben in elk land een kind gezocht, dat het in zich had om verlosser te zijn. We hebben ons gewenteld in ons wezen en iedere poort alle hekken opengebroken. Wie zich in al die dagen heeft herkend en nu het hoofd van de borst opheft, het hemelgewelf laat rusten op die idee van een Messias, de verlosser komen zou. Het is al zoveel maal gezegd, hier ben ik en ik neem de zonde weg. In elk land hebben we een kind gevonden, de huid schraal en traanvocht in de ogen. En wat de dood niet al meer vermag, het eeuwig opdragen, om verlossing roepen, weglopen. Amber Helena Rijzig, dankjewel. Marcella, wie wordt de culturele hoofdstad in 2018? Maastricht natuurlijk. Nou, verrassing. Ja. Hoeveel geld zit je daarop in, Guy?
Geld weet ik nog niet, maar in ieder geval een fles champagne. Een fles champagne. Of het van de Lidl is of van de Slijter, daar hebben we het dan zo meteen nog even over. Dankjewel. Meer informatie over dit debat, over alle andere debatten op www.javandevlinder.nl. Bedankt, Amber bedankt. Guido, succes. Toi, toi, toi. Jullie succes.